Naar de La Maquetta's vernoemd kapitein Rooiboskanaal wordt na 2 jaar weer dichtgegooid door Michael Harte zelf. Kapitein Rooibos, Kapitein Rooibos, een dappere zee. En verder vandaag. Kustmarathon nog altijd niet door het bos. En laatste dag voor piraat Michiel in Arsenaal. Goedenavond. Vandaag voeren de laatste schip door het kapitein Rooiboskanaal in Terneuzen, het kleinste kanaal van de Benelux. Het kanaal wordt gedempt en daarmee komt ook een einde aan het bestaan van de meer dan 100 jaar oude Middensluis. Omdat het kanaal vernoemd is naar een van zijn nummers, mocht Michael Harte de afscheidsceremonie voor zijn rekening nemen. Over de Schelde over de Schelde en de Noordzee, en de Noordzee. kapitein Rooibos, Kapitein Rooibos, de wind nam me mee. de wind nam me mee. Het waren bijzondere jaren als je vragen krijgt als hoe is het met je kanaal en ken er je kanaal vastgezeten als dat schipper Steenjaar zei. Het waren soms rare gesprekken, maar het was natuurlijk fantastisch. Ik bedoel, geweldig dat met je liedje dat er zoiets ontstaat. Hoop je nou eigenlijk dat er misschien nog iets van die nieuwe sluis, een deur misschien wel, naar kapitein Rooibos wordt vernoemd? Ik ga er vanuit de kapitein Rooibos zeesluis. Ik ga er wel vanuit. Kapitein Rooibos, Wat was die? Een dappere zee. Dankjewel en succes met de zeesluis. Dankjewel. En in Terneuzen is verslaggever Carlijn de Splenter. Ja, Carlijn, het kapitein Rooiboskanaal is destijds aangelegd zodat er geen hinder voor de scheepvaart ontstond. Maar wat gebeurt er nu met de schepen? Dat klopt. Door dat tijdelijke doorvaartkanaal kon de scheepvaart 2 jaar langer gebruik maken van de Middensluis. Nou, dat verdwijnt dus nu, dat kanaal, maar ook de Middensluis. En dat kan voor de scheepvaart langere wachttijden opleveren hier op dat complex. Ja, het kanaal is gedempt voor de scheepvaart. Dat is een feestelijk moment, want het is weer een nieuwe stap in de bouw van de nieuwe sluis. Maar er werd dus ook afscheid genomen van een stukje historisch Terneuzen. Ja, inderdaad. De Middensluis wordt binnenkort gesloopt. Het kleinste en oudste sluisje hier op het complex. In 1910 nog geopend door toenmalig koningin Wilhelmina. Ja, dus voor de liefhebber van historische Terneuzense objecten zal het verdwijnen van die Middensluis toch wel een gemis zijn. Als kind, klein kind, van 5 tot en met 12 jaar kan ik nog herinneren, liepen wij hier aan de wal altijd te spelen. En tijdens het moment dat die sluis hier helemaal droog stond en de renovatie volop aan de gang was en de betonwerken aangaande waren, dan liep ik hier als klein kind wel eens in die sluis en werden we ook weggejaagd door de wachtmensen. Dat zijn wel herinneringen uit mijn jeugd die mij dus aan die oude zeesluis doen denken. Peter Fransens werkt al 38 jaar op het sluizencomplex in Terneuzen. Hij bediende in zijn beginjaren de sluizen en bruggen van de Middensluis. Voor hem en vele andere medewerkers blijft het een bijzonder sluisje. De sluis is natuurlijk een tijdsluis. Deze sluis kan niet 24 uur per dag schutten. Bij een waterstand van min 50 NAP op de Westerschelde zakt het water dan te diep om dus te waarborgen dat de sluis veilig kan gebruikt worden. En dat is eigenlijk wel een manco aan deze sluis. Daarentegen is het een klein sluisje, een snel sluisje, om even snel een coaster of een binnenvaartschip of een sleepboot even weg te schutten, om andere sluizen te ontlasten. Dat was een hele karakteristieke eigenschap van deze sluis. En dus valt het hem toch best een beetje zwaar dat de sluis straks wordt gesloopt. We gaan hem missen omdat het toch een sluis van meer dan 100 jaar oud, een oud stukje Terneuzen, ja, dat toch ook weer moet verdwijnen. Weliswaar voor een goed doel, hè, onze trots straks op de nieuwe grote zeesluis. Maar ja, het is toch wel jammer dat dat verdwijnt. Ja, Carlijn, wat gaat er gebeuren met de bruggen van de Middensluis?
Een van die bruggen blijft tijdelijk nog beschikbaar voor het autoverkeer, voor het verkeer, ook voor de fietsers. Maar uiteindelijk zullen de bruggen toch ook worden gesloopt. De onderdelen daarvan, een aantal onderdelen van die brug zal nog worden verwerkt in een herdenkingsmonument. Er ging nog een gerucht dat Michael Harten wel interesse had in een van die bruggen. Maar dan zou hij hem zelf moeten ophalen, dus daar heeft hij maar van afgezien. Wel is vandaag beloofd dat hij een van de rode boeien die nog in het Kapitein Rooibos kanaal liggen nu mee naar huis krijgt. Kijk, hartstikke leuk. Dankjewel, Carlijn. De overheid stopt na vandaag met het geven van coronasteun aan ondernemers. En voor veel touringcarbedrijven precies op het verkeerde moment. Want het seizoen waarin deze branche het geld moet verdienen is al bijna voorbij. En daarom wacht een zware tijd. Deze bussen die staan al eigenlijk sinds het begin van de coronacrisis grotendeels stil. Hoofdzakelijk. Je ziet het onkruid er bijna doorheen groeien. Het is echt verschrikkelijk om te zien. En zonder steun wordt het een hele lastige, omdat we dus geen reserves hebben op kunnen bouwen in het hoogseizoen. Dat de directeur momenteel zelf bijspringt als chauffeur lijkt goed nieuws, maar schijnt bedriegt. Het is nu heel eventjes druk, maar dat is zo weer voorbij. En de financiële kosten van de bussen, dat loopt het hele jaar door. Voordat het echt weer druk gaat worden, kan het wel volgend jaar april zijn. De landelijke branchevereniging lobbyt nog altijd in Den Haag voor langere steun voor de touringcarbedrijven, maar dat heeft nog niets opgeleverd. De gemiddelde WOZ-waarde van woningen in Zeeland is in 1 jaar tijd met 6% gestegen. Zeeuwse huizen hebben nu een gemiddelde WOZ-waarde van €228.000. En dat is €13.000 meer dan een jaar eerder. In Veren is de gemiddelde WOZ-waarde het hoogste van Zeeland, 313.000. Hey, hallo, welkom in het Arsenaal. Wat leuk dat je hier bent. We hebben hier vissen. Na 28 jaar sluiten na vandaag definitief de deuren van het Arsenaal in Vlissingen. En dat betekent dat deze piraat Pannenkoek nu werkloos is. Ja, helaas wel. Na 16 jaar werken doet het best wel veel pijn. Omdat ik het altijd met plezier heb gewerkt. Hoi! Zo. Deze baan betekent voor mij dat ik niet mezelf hoef te zijn. En dat ik gewoon lekker met kinderen kan dollen. En dat kinderen gewoon plezier hebben. En ik hoop dat ik zoiets terug kan vinden. Binnenkort heeft Michiel een gesprek bij een ander attractiepark om te kijken of hij daar aan de slag kan. Ja, en de komende weken wordt het Arsenaal leeggehaald. Daarna zal het worden verbouwd tot hotel. Velen zouden het wel willen, maar het gaat voorlopig niet gebeuren. De stukken bos komen niet terug in het parcours van de kustmarathon. 3 jaar geleden werd het parcours aangepast en verdwenen die mooie stukken door het bos. Veel deelnemers hebben daar heimwee naar. Maar volgens de organisatie is de kans groot dat het nog wel een paar jaar zo blijft. Voor de 18e keer gaan we dit soort dingen zien. Ploeterende hardlopers langs de Zeeuwse kust van Burghaamstede naar Zoutelanden. Het parcours van de kustmarathon is in de loop der jaren verschillende keren gewijzigd. Maar de grootste verandering vond plaats in 2018. De organisatie van de kustmarathon botste met Staatsbosbeheer. Zij wilden dat er zou worden betaald om door de bossen in Westerschouwen en de Manteling bij Oostkapelle te lopen. De organisatie van de kustmarathon voelde daar toen iets voor en eigenlijk nog steeds niet. Nou ja, wellicht inderdaad in de toekomst wordt er weer naar gekeken. In de coronaperiode zeg maar, is er sowieso gezegd, we laten zoals het is. Vooral vanuit wens van de vergunningverleners. Zwaar is de kustmarathon gebleven, want het stuk over strand op Walcheren is enkel maar langer geworden met dit parcours. Toch zouden veel mensen graag het parcours van een paar jaar geleden terug zien keren. De meeste lopers die zouden dat wel terug willen, dat weet ik ook wel. Dus als je het de lopers vraagt, terug, hoe dat organisatorisch werkt, daar gaan wij natuurlijk niet over. Maar qua lopers willen we het liefst het oude parcours weer terug. Maar zo simpel ligt dat niet. Veiligheid speelt ook een belangrijke rol. Nou, wij moeten natuurlijk op iedere plek bij het parcours of op het parcours moeten wij met hulpdiensten kunnen komen. En in Burghaamstede zijn er plekken waar we niet kunnen komen. Dus je wil je veiligheid natuurlijk nooit in het gedrang laten komen. Dus vandaar dat die consequentie daarin ook meespeelt. De vraag is of dat oude parcours ooit nog terugkomt. Ik denk dat er sowieso gesprekken gevoerd gaan worden of blijven worden. Dus wellicht inderdaad verandert dat weet ik ook niet. We kunnen niet in een glazen bol kijken. Er zal dus nog veel gepraat moeten worden voor we ooit deze beelden weer terug gaan zien.
Vanmorgen nog wat opklaringen en vrijwel overal droog, maar het werd snel bewolkt en grijs. Het was 14 à 15 graden. Morgen veel wind, bewolkt en vooral in de middag periodes met regen. Ja, dan kijken we nog even naar het weekend, speciaal voor alle deelnemers aan die kustmarathon. Zaterdag is die wind weer afgezwakt. Het is op een enkel buitje na droog, met af en toe zon. Pas in de avond volgt regen. En de wandelaars op zondag wacht, zoals het er nu naar uitziet, een pittig dagje met regen en een stevige wind. Ja, je krijgt het niet cadeau. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.